Rinse maar eerst vreedtejoen om Jelve Seizen. De bus die je kleerstiet had als eindbestemming het Abel Enstra stadion. En net zonder reden. Wij zullen naar de wedstrijd Heerenveen-Ajax, de vrouwen. Want een van onze beste vriendinnen die speelt het. Bij Ajax wel, maar ja, daar zou winnen. En dat is? Tini Hoekstra. Ja, bijzonder, want het is mijn tweelingzus nog. Dus, ja. Ja, dus wie val je op een voet thuis met de familie. En ja, wie probeert er ook wel een beetje bij te wijzen als het kind. Ja, ja. Dan is nog net wis of Tini Hoekstra wil spelen. Dus ze had wat met de neus. En ja, het is maar kijk wat de trainer ermee doet. Wat verstandig is en wat de fysio zei. De vrouwen van SC Heerenveen nemen het op in Ajax Meiderien, 2 Friezen, Sherida Spitsen en dus Tini Hoekstra. Die had een poer best seizoen in Amsterdam. Ze is een verste weerde, joeg 4 assists en scoorde ontnota 12 keer. Ja, ik had nooit het idee van die stap zeg maar, naar Ajax die ik maak. Dat is gewoon showen. Want als du wist gewoon als het heel goed is, dan kan je gewoon inderdaad wijzen als bij Oranje is. Maar als het bij Heerenveen heel goed is, dan is je gewoon minder snel naar die. Dus daarvan heb ik die keuze dat ik naar Ajax ben gaan. En nou ja, het pakt me ook gewoon als je heel goed uit. Dus ja. In het stadion een teleurstelling. Geen basisplak van Tini. Ja, heel jammer. Ik wil een oorwit broeken, maar dat zeg ik maar net broeken. We gaan hier natuurlijk wel vaker zitten. Alleen nog dan dat Tini bij de oren bij Heerenveen voetballen. Dus het is nu even schakelen, maar ja, het is altijd super gezellig, dus dat is top. Ja. Dat je op zelfs voetballen, hoe volle meisjes zitten er al aan de kant? Nou, net zo vol als wat je nou zit. Heerenveen speelt het net bepaald een bijrol. We maaien de doelpunten net inletten vanwege de jochten, maar al na 30 seconden is het raak. Binnen 10 minuten is het al 2-0. Terug de Ljouter Jet van Beieren. Ja, ik heb hem vorig jaar vaker gemaakt, dus we noemen hem ook wel Jetje. Dus hij was er dit keer ook weer. Maar ja, de keeper staat toch vaak te ver voor het goal. Dus nou, ik dacht, we proberen het maar weer een keer. Terug een rode kaart maakt Heerenveen via de meid 10 spelers. Zucht ik de vreun van Tini en haar heet de mem. En Ajax is wel mijn club. En ja, om haar zo zitten te spelen, ja, best wel trots. De tweede helft is toch leuker dan de eerste helft dan, hè? Want na het skoft gingen de Tini-fans wel naar het puntje van haar stoel. Ze valt in en jouwt vot een assist op de liekmakker van de Ajax zien. 2-2. Wat doet het nou heel mooi, meidje? Ja, nog even een goaltje, denk ik. Ze heeft nu een assistje gemaakt. Ja, een goaltje zou wel leuk. Nee, de rode kaart voel ik wel best wel snel. Dus op dat moment dan wist ik gewoon van we gaan net een wedstrijd op een of andere manier gaan we gewoon in. Dat weet je gewoon, ja. Ajax rint uit en wint uiteindelijk met 4-2. Dat is een grutskwezen bij SC Heerenveen. Sowieso bijzonder dat je in het stadion speelt. Hè, met een groep meiden die zo jong zijn, die dit nog nooit meegemaakt hebben. En het allemaal super spannend vinden. En dan zit de hele oostkant vol. En dan heb je zo'n ontzettende droomstart. Dat was wel echt fantastisch. Dus ik kijk vol trots op terug. Deze week werd de selectie van de Oranje Leeuwin bekend maken. Liefst 4 spelers met een Heerenveen binnen oproepen. Jongens Sherida Spitsen en Tini Hoekstra binnen dat Siska Volkersma, Fenna Kalma en Kerstin Kasparij. Dat is natuurlijk heel dubbel. Hè? Wij zijn natuurlijk een opleidingsclub en er ligt hier zoveel historie. En vanuit die historie zijn er zoveel meiden naar grote clubs en die ook bij Oranje staan. Niet alleen bij de Leeuwinnen, maar ook in de jongere teams. Het zou tijd zijn dat uiteindelijk verandert in het vrouwenvoetbal. Hè? Dat je daar ook gewoon een inkomstenbron aan hebt. Dus je bent en heel trots en bedrijfskundig is het ook heel zuur. Dus natuurlijk, Heerenveen is altijd mijn club best. Hier bij de vrouwen. En nou, als je weer rondkomt in het Abel Enstra stadion bij het voetballen, dan is het heel mooi om je met Ajax te voetballen natuurlijk. Ja. Trots het verlies bleef SC Heerenveen op 16 punten staan in de Eredivisie. En dat is goed voor het 8e plak. En de Tini Hoekstra fans, die hebben een mooi joenhoorn.